Kijk, we gaan beginnen. Ja. Je hebt gezocht naar iets die voor jou waardevol is. Ja. Zou je daar mee kunnen beginnen? Ja. Ik heb gekozen deze tas. Is een oude tas. Dan ik heb in het laatste moment dat ik ben met mijn 2 kindertjes vertrokken uit Chili, dacht ik moest iets meenemen, omdat mijn huis was gesloten. Wij moesten vluchten van ons huis. Dus het enige wat ik kon pakken, dat was die tas die ik had gekocht voor mij een bruiloft. Wij hadden in die tijd niet zoveel geld. Dus het enige wat ik kon kopen was deze tas en een paar handschoenen. En is voor mij een symbool van dat ik moet nooit vergeten hoe ben ik begonnen als getrouwd vrouw. Dus ik ben van 0 begonnen. Er was geen spaargeld, er was geen, we hadden niks. We hadden als cadeau van onze bruiloft, iemand heeft voor ons een kamer, de huur van een kamer betaald voor 3 maanden. Maar we hadden ook geen huis en niks. Maar dit is voor mij een symbool van het begin van een leven. Met mijn man, in verwachting van een kind. En ik had nooit gedacht dat ik zou na 2,5 jaar, 3 jaar, weer vertrokken naar Nederland. En opnieuw beginnen met een koffer en in die tijd met 2 kinderen. Dat is voor mij, daarom is belangrijk deze tas. Waarom heb je zelf gekozen om mee te nemen? Weet je nog? Dat was mijn gevoel van ik moet iets meenemen. Ik heb net gezegd, we moeten van ons huis weg. En ik kwam binnen en ik kon geen stoel meenemen. Ik kon mijn bed niet meenemen. Wat we hadden opgebouwd in 2 jaar. Alles was te groot. Maar die voor mij was de enige wat ik vond een mooie herinnering. Iets positiefs. Die kon meenemen. Omdat in die dagen waren alleen maar puur ellende. Alleen maar onzekerheid, alleen maar angst. Ja. En we praten dan over september 1973. Ja. Okay. Santiago, Chili. Santiago, Chili. Je familie woonde in Santiago. Ja. Ja. Kan je iets vertellen over je familie? Tot het moment dat je ging trouwen? Ja, wij waren met zijn 4. Vader en moeder en broer. En bij ons thuis woonde een vrouw die heeft mijn moeder geholpen om ons groot te brengen. Mijn moeder was onderwijzeres. Dus ze werkte de hele dag en mijn vader was ambtenaar. En zij was thuis onze moeder, zeg maar. En dus wij waren met z'n 5 thuis. We wonen 10 straten vanaf het centrum van Santiago. In een buurt van een toen middenklasse. Kan je niet vergelijken met de middenklasse van nu. Mm-hmm. En wij waren heel erg
hoe moet ik zeggen, kleef. Voor ons, de etenstijd was de tijd waar wij praten wat was op school gebeurde of in het werk van mijn moeder. Er was een hele, ook katholieke gezin. Voor de maand van Maria, dan bidden wij van Maria elke dag, gedurende 1 maand. En wat kan ik nog meer vertellen? Wij wonen heel eenvoudig, maar met veel waarde van rechtvaardigheid. Als je denkt aan de jaren voor 73, wat kan je daarover nog vertellen? Je was klaar met je studie en je ging ook werken, maar het was het moment van de Unidad Popular in Chili. Ja. Wat kan je nog daarover vertellen? Nou, dan moet ik, wat ik kan me herinneren, dan over politiek, dan bij mij thuis waren meer van de christendemocraten. En ik had veel activiteiten buiten huis, vanaf mijn 17 jaar, in de kerk en met de kerk. En we waren bezig met een groep Canadezen en Hollanders die daar als missionair waren gegaan. En wij waren bezig om kinderen van de middelklas, maar ook lagere klas, in huis aan te bieden waar konden zij folklore leren, theater, schilderen. En ik vond het een hele mooie werk met hen, omdat was de aandacht voor de mensen die minder kans hadden. En ik begon te ontdekken dat mijn wereld was niet alleen maar het huis van mijn familie, maar buiten mijn huis was armoede, was ellende. De conditie van wonen en gezondheid was anders dan bij ons. En de verschil was zo groot. Dan in de mate dat ik bewust werd met de groepen priester, meer gingen mijn gedachten aan een linkerpartij. En dan ben ik lid geworden van MAPU. Dat was ook een vleugel van de Christendemocraten. Dit is de context van de Unidad Popular. Hoe zou je nu kijken naar die jaren? Hoe zou je die 3 jaar van Unidad Popular kunnen beschrijven? Er waren 3 jaar vol hoop, vol geluk in de zin dat je kon met de mensen iets opbouwen. Vol hoop. Vooral vol hoop, dan kunnen wij samen een betere wereld met meer kansen voor de mensen bouwen. Ik denk dat het ergste wat er is gebeurd met de stadgreep, buiten dan de mensen werden vastgezet en gemarteld en werden de mensen verdwenen, vermist. Dat was ook dat voor veel mensen hebben de illusie beroven, moet je zeggen, Ja. van een betere wereld met meer kansen. Dat vond ik de ergste. Toen ik zag de bombardementen van het Moneda-paleis, dat konden wij van ons huis zien. Op die moment werd verbrand niet alleen het Moneda-paleis, niet alleen werd Allende uit de scenario's weggehaald, maar alle illusie dat de mensen hadden, dat de kinderen hadden. En je had ook gekozen om mee te doen aan de droom van toen. Maar het was ook voor jouzelf
een mooie periode, omdat je hebt José ontmoet. Ja. En jullie zijn in 1971 getrouwd. Ja. Dus je leefde op dat moment niet alleen de krachtige periode van Allende om alles te veranderen in Chili, maar ook de liefde was bij jouw leven binnengekomen. Ja. Wat kan je daarover vertellen? Ja, dat was een periode waar door het werk dat wij samen deden, zonder dat wij wezen, zonder dat wij wilden, omdat Joop was priester, is mooi gegroeid. Is bijzonder gegroeid. Dat ging niet alleen maar gebaseerd op passie, maar ook solidariteit. Was een geheel, een liefde met veel facetten. Daar waren wij samen. Onze wegen gingen samen naar een toekomst, een betere toekomst. Wij hadden nooit gedacht dat wij zouden terug naar Nederland, of hij terug naar Nederland en ik met hem mee gingen. Nou, daar hebben wij nooit aan gedacht. Ons leven was in Chili. Onze eerste en de tweede kind zijn in Chili geboren. Maar in het begin was het bijzonder mooi. En voor hem een moeilijke beslissing om te kiezen voor mij. En voor de verandering in Chili. Waarom was het voor hij zo moeilijk? Het was moeilijk omdat in de kerk toen, ze hadden de traditionele kerk, die bezig hielden met de particuliere scholen, priester die alleen maar de communie en de dopen uitdelen. En daar gingen ze 's morgens aan de mis en 's avonds mis en de hele dag met Bijbel, breviario heette ze toen, lezen. En in die omgeving is Joop de eerste weken gewoond. En hij dacht, nou, hier in Chili lopen 10 jaar achter dan in Nederland. Dat in Nederland waren veel moderner. Waarin hier ook heel veel verandering in de kerk. Maar daarna, toen hij ging werken in het huis voor de jonge mensen met de Canadezen, heeft ontdekt dat een andere kerk was. Die bezig hielden met de arme mensen. Wat was de rol van Joop in de kerk? De rol was, hij ging als missionair. Maar hij wist niet dat in Chili bestonden 2 heel verschillende stromen binnen de katholieke kerk. Die mensen die, die waren betrokken met de armen. En de mensen, die waren gewoon afgesloten en leven als een koning in de parochie, zeg maar. In de weken waar er veel geld was. Dus José, de priester, ontdekte de realiteit eigenlijk in Chili. En de verschil. Ja. 11 september 1973. Wat kan je nog vertellen? Wij wisten dat het zou komen. Maar wij wisten niet hoe erg het zou zijn. In onze partij hadden wij afgesproken, dan moeten wij een bepaalde radiozender luisteren. En het was een beetje komisch, omdat ze hebben gezegd, nou Joop, als je in Paso Doble luisteren is een soort, een dans, hè? Zoals de tango, Paso Doble. Dat betekent
daar de koop is begonnen. Dan het is dat de militairen in beweging waren. Nou, Job kwam thuis en zei, nou, wat is het passeldole? En hoe kan ik weten wanneer moeten we iets aan doen? Dus we hebben uitgelegd met de andere kameraden van de partij. En ja, maar de passeldole kwam niet. Omdat de volgende morgen van een dag hoorden wij, mijn moeder belde en ze stuurde Nina Nicole naar de school, naar de crash, omdat ze was in een crash. Omdat er zijn veel tanks die naar de Moneda Paleis gaan. Ze zei, wat? En Nicole is al vertrokken, want er kwam altijd een taxi kinderen halen met assistenten van de crash. Alle kinderen konden ze niet zomaar met de moeder. Ik was met de zwangerschapsverlof. Dus ze was al vertrokken. Nou, we begonnen echt onrustig te worden, omdat de kinderen bleven, ja, dat zou misschien 15 kilometer van ons vandaan. En dan mogen wij niet op straat lopen. Dus we belden, nou, wanneer kunnen we het kind halen? Dan zeggen ze, nee, we hebben geen toestemming. Dus zij blijven hier tot we krijgen een bericht, dan jullie kunnen komen halen. Nou, dat is een angst. Een persoonlijke angst. Dan word je gelijk geconfronteerd 's morgens. En inderdaad, dan de tanks gingen dicht bij ons huis, was een kazerne. We hebben vaak 's avonds daar gelopen om te kijken als ze in beweging waren. Nou, daar hebben wij echt nooit iets gemerkt. Maar dan gingen de tanks naar de Moneda Paleis. Die was ongeveer 12 quadras, 12 straten verder van ons huis. En nou, de radio aan en dat was verschrikkelijk. Ja, is als de dood, hè? Je verwacht dat iemand zou overlijden. Maar als het gebeurde, besef je pas hoe ernstig, hoe verdrietig je bent, hoe onrustig, ja, hoe angstig. Omdat ze zelf als, ja, en nu? En nu? Weet je, tenminste, nu ervaren, nu dat ik heb het overlijden van Joop meegemaakt, van José, dan heb ik had hetzelfde gevoel van de stad Grijp, van 11 september. We waren in Chili en nu. Ja. Ik weet niet als het een beetje duidelijk is wat... Jazeker, nee. Maar hoe is je leven veranderd op dat moment? Voor ons was het totaal veranderd. Eerst moet ik bevallen. Ik was in de laatste maand in verwachting van mijn tweede kind. Job kon echt de mond niet open, omdat je merkt dat een buitenlander was. De naam van Job kwam op de radio. Hebben ze een comunicado, ¿cómo se dice comunicado? Een bericht. Een bericht van de junta. Dan een aantal mensen, buitenlanders, moeten ze melden. En er stond de naam van Joop. Maar Joop heeft gezegd, mijn vader heeft tegen de fascisten gevochten in de Tweede Wereldoorlog en heeft me altijd gezegd, nooit vertrouwen naar de fascisme. Dus hij heeft het niet gedaan, niet gemeld en dan kwamen ze 2
kameraden van de partij hebben ze meegenomen. Ik heb 5 dagen hem niet gezien. Dus dat kan je wel voorstellen wat betekent. Met een kind van 2,5 jaar en met in verwachting van de tweede. En dat je man ineens weg is. En die weten niet waar. En vanaf die moment, dat vertellen we heel weinig met elkaar. Omdat als iemand pakt, dan worden ze gemarteld tot anderen in gevaar brengen. Tot je namen zeggen. Dus dat is begon een periode van onzekerheid, van ontrouwen aan alle mensen, wantrouwen. Dan kon je niet meer wantrouwen aan de buurman en de buurvrouw, die wist je niet wat. En hij werd door de groepen van Patria Libertad, Vaderland en Vrijheid, die waren extreme rechts, zeg maar. Daar werden opgebeld dat ze zouden vermoorden. Omdat hij actief was, ook in de buurt. Hij was bekend dus door zijn politieke werk. Ja. Hoe is Joop gevlucht? Wij zijn 2 keer naar de ambassade geweest. De eerste keer, er waren heel veel militaire politie rondom de ambassade. Dus ze hebben de deur niet opengemaakt. En de tweede keer, dan hebben ze wel de deur opengemaakt. En zij lieten ons niet binnen, de eerste keer, omdat zij bezig waren met het vrijlaten van de Nederlanders die in de stadions vastzaten. En die waren allemaal collega's van Joop. Joop, omdat hij trouw was, hebben ze niet meegenomen. Ze wisten niet de nieuwe adres van ons huis. En na de tweede keer, dat was 26 september. En ik kan me wel herinneren, dat was die dag, onze trouwdag. Wij mochten naar binnen. En Joop, toen binnen was, heeft hij gekeken wat voor boeken had de consul en dat. Nou, met die kan ik wel praten. Wel vertellen hoe mijn situatie is. Dus daar hebben we een gesprek gehad. Ze zei, nou, je moet echt nu blijven. Ja, ze zei, maar ik laat Monica niet weg. Ze is in verwachting, kijk eens. En nee, ik kom wel vanavond terug. En ja, ze zei, om 4 uur wil ik dat jij terug bent. En je krijgt een brief. Dan ben je een honorabele persoon, Nederlander. We moeten eigenlijk lachen. Omdat eerst werd geschoten en dan werd in de zaken gekeken wie je was. Weet je. Maar ja, zo zijn wij weggegaan. Dus hij heeft gezegd, zorg dat jullie in openbare waar mensen zijn. Weet je wat, in de straten met mensen, zoals als er wordt gepakt, dat niemand kan getuigen dat gepakt is. Dus we zijn terug naar huis. Hij heeft zo'n kleine koffertje met een paar spulletjes. Omdat hij wist niet hoe lang zou in de ambassade blijven. En heeft de afscheid genomen van onze dochtertje. En wij zijn naar een restaurant gaan eten. En naar de bioscoop om te kunnen praten. En daarna kwam mijn broer met een auto. Dan hebben we ingezet en dan rijden we langs de ambassade. En dan ging ik naar binnen. En dan wij gingen weg. Maar dat is zo'n moeilijk moment voor mij. Dan was ik verschrikkelijk verdrietig. Was voor mij de
afscheid nemen, zien hem lopen. En ik weet niet of we zouden nog een keer terugzien. Hoe lang heeft geduurd voor jou om ook uit Chili te vluchten? Ik weet het toen in het ministerie van de familie, een beetje om te... ik vertel om aan jou te laten zien hoe was mijn compromis met de politiek in Chili. Ik was verantwoordelijk van eerste van werken met jonge mensen, van de arme weken. En daarna, omdat ik had mijn titel op mijn diploma van de voedinglerares gehaald, dan kon ik werken in de kinderdagverblijf van de ministerie. Maar ik was, je weet dan toen kreeg je voor de MAPO zoveel mensen, bij de communistische partij, zoveel mensen in het ministerie kon je werken. Dus ik was door de politiek, zeg maar, aan de werk gekomen. En ik was actief in de GAP. Dat is GAP was toch? Van de distributie van voedings- en Junta de Vecinos. GAP, ja. Ja, ik weet wat je bedoelt. Het waren gewoon vrijwilligers die probeerden te helpen met de distributie van voedsel. Van voedsel Ja. Per buurt, zeg maar. Ja. En ik was actief in MAPO. In zo'n groep? Ja. Okay. Dus in mijn werk, ik was met zwangerschap verloofd. In mijn werk waren 4 mensen verdwenen. Een collega van mij heb ik nooit meer gezien. Gemarteld. Dat was verschrikkelijk. En ik ben heel vroeg naar het huis van mijn moeder, omdat ik moest bevallen. En mijn vader werkte in het zuid van Chili. We hebben daar mensen ook beschermen, die onderdoken, die vrij... omdat er was een collega van mij, van mijn werk, die kwam rennen, 16 jaar. Ze hebben mij in gevangenis genomen. En ik was in een bus en er was een militair dat een vriend van mij was. En heeft de deur opengemaakt. En hij zei, rennen. En ze zei, ja, de enige plek dat ik ken hier in de buurt is jouw huis. Dus hebben wij die jongen gehouden. Had 5 meisjes, 5 kinderen. En dat was echt maar puur geluk. Dus met de dagen vanaf de staatsgreep tot ik vertrok 3 november was alleen maar bezig met achter te komen van kameraden van ons, van collega's van mijn werk, als ze nog leven. Het was een heel verdrietige tijd. Plus dat ik moest bevallen. Gelukkig is het allemaal goed gegaan. Maar toen ik was in de kliniek zijn binnengekomen de militair. En ik dacht, nou, daar komen ze voor mij. Hebben ze iemand anders meegenomen. Maar we kwamen in een stuk of 12. Het was een kleine kliniek. Dus ze liepen langs mijn kamer. En ik was alleen met de pijn en alles. Maar er gebeurde heel vaak dat de mensen werden gewoon
van de OK, van de operatiekamer weggehaald. Artsen of patiënten, verpleegkundigen. Ze kwamen gewoon binnen en namen ze mee. Dus een hele spannende tijd. En daarna hebben ze de familie van Joop hier in Nederland onze ticket betaald. Je hebt dus een kind die geboren is in de tijd van Allende. Hè? Ook de tijd van het beginperiode van jullie liefde met Joop. En je hebt een kind die geboren is op de tragische dagen van september, zeg maar. Ja. Is dat bij de kinderen iets daarbij gebleven? Ja. Voor mijn oudste dochter is mijn mening. Ik denk, dat heeft hij nooit verwerkt. En ik kon niet geloven dat zo'n kind van 2,5 jaar kon zoveel ontvangen als een sponsor. Wij liepen, ze was 3 jaar, wij liepen hier in het Kralingse Bos in Rotterdam. En in de hoek waren aan bladeren te verbranden. Die moest zijn in december. November, december. En ze zei in het Spaans, kijk, of ze zei in het Spaans, maar in Nederland, ze zei, kijk, papa, mama, dat is Allende vermoord. Omdat ze zag de rook. En ze zag 11 september de rook van de Moneda Paleis. En wij stonden achter een raam te huilen en oh, dat is Allende. En ze zei in één keer, zo'n kind van 2,5 jaar. Het is een associatie van beelden. Associatie van beelden, van beelden. Ja, indrukwekkend, ja. En zij heeft zelf psychologie gestudeerd in Leiden. En had gekozen als thema voor de afstudeeropdracht de ontwikkeling van kinderen van vluchtelingen. Maar het was zo erg voor haar om me in dit thema in te diepen. Dat heeft gestopt met de studie en hij is nooit meer terug naar de universiteit. Dus daarom denk ik persoonlijk dat zij was heel erg beschadigd. Ja. Plus dat van een dag naar de andere papa niet meer was. En dan pakte de telefoon, papa kom terug, papa kom terug. Ja. Het is een moment die niet goed is afgerond. Nee. Nederland. Schiphol. Kom je binnen. Heb je nog beelden van zo'n moment? Ja, heel duidelijk beelden. Dat kan je. Die was op de papier niet vluchtelingen, maar wij hadden gevlucht. Dus er was een familie van Joop daar. Maar eerst, ik kwam van een baby van 20 dagen en nog een kind, we moesten naar de politie. En de politie zei, ja, waar gaat u naartoe? Ik zei, Angeren. Angeren is, nou, we spreken niet Angeren, maar Angeren. Hè, zei de politie, wat zeg je nou? Angeren. Ik wist alleen de naam van het dorp waar dit Joop vandaan kwam, waar de familie vandaan kwam. Maar ik kon niet uitspreken, maar ik wist het niet als het de noorden en zuid. Dus hebben we een kaart laten zien en zei, nou,
wil je even laten zien waar Angeren is? Nou, wij konden het niet vinden, want dat stond in die tijd ook niet in de kaart. Zo'n kleine dorpje. Kleine dorpje. En ja, er was paniek van, ja, wat moet ik nou? En ineens was iemand van een groep, ik was met een groep van vluchtelingen, iemand die kon Engels spreken. Ik zei, nou zeg maar dat mijn man werkt met de vluchtelingen, met het opvangen van vluchtelingen. Dus hebben we aan de politie gezegd. Hij zei, oh ja, is goed, volg maar die groep. En op het moment dat ik volgde de groep, ik kwam in een soort zaal met een podium. En dat zat je op. En dat is de foto dat je hebt zelf gepubliceerd van Job sprong van het podium. Zei, sorry, zei ze, maar ik wil mijn zoon kijken. Ik wil mijn zoon zien, omdat ik heb nog niet gezien. En het was een heel emotionant moment dat wij bij elkaar kwamen. Ja, er zijn een stuk of 3 foto's van zo'n moment Ja. van jullie. Ja. Mooi om die foto's te hebben ook. Ja. En verder? En daarna kwam ik naar buiten en er stond alleen maar giganten, reuzenmensen op mij te wachten. Dat was mijn schoonvader. En daar waren de 2 broers van Joop, die zijn allebei bijna 2 meter. En de 7 zusjes, die zijn allemaal groter dan Joop, meter 70, 80. Dat waren allemaal in Schiphol om mij te ontvangen. En dat vond ik zo'n warme iets, omdat hij was al priester weggegaan. En ik was ontzettend bang, hoe zou ze mij accepteren of niet accepteren. Een buitenlandse vrouw, voor hun was een troost, dat was een hele erg troost dat je priester was. Maar het was zo warm, zo ja, lief. En was zo'n, ja, heel iets positiefs. En ik heb altijd gezegd, wat vreselijk voor de mensen, dat zijn hier gekomen en niemand stond te wachten. Hè? Is heel andere, een vreemde land, maar niemand die jou ontvangen zoals ik werd ontvangen. Ik weet dat de vluchtelingen werden goed ontvangen, goed verzorgen in die tijd, heel erg goed. Dat kun je niet eens vergelijken hoe het nu gebeurt. Was je toen welkom? Tot de familie van Joop welkom, ja. Maar de resten van de mensen, de resten van de vluchtelingen die kwamen uit Chili, het gevoel dat je komt in een land waar niemand op jou wachtte, is vreselijk. En toch bestaat het idee dat de Chilenen toen goed werden opvangen, hè? Ja. Ja, maar met zorg, hè? Met zorg, ja. En veel solidariteit ook in die tijd. Er waren veel mensen van de politieke partij hier in Nederland. Daar kwamen ze bij de huizen waar de vluchtelingen waren, om contact te maken en te helpen met de taal. Dus er was wel in ontvangen een zorgen, met zorgen, maar er was ook in ontvangen van mensen die de hele tijd volgende proces in Chili met Allende. En dan ook verslag waren met de groep. Verslag, nee, hoe heet het? Hoe zeg je dat woord? Kapot waren. Ja, precies. Veel Kapot mensen, waren. veel Kapot mensen waren die Allende's ideeën hadden gevolgd en ook gewaardeerd. Ja. Het was een nederlaag voor veel Nederlaag, mensen. ja, precies. Ja. Je zit nu 41 jaar in Nederland, maar
Hoe waren de eerste jaren van jou en jouw familie hier? Wij woonden in een appartement. Nou, de eerste 6 maanden in een huis worden de vluchtelingen ontvangen. Dat Job werkte daar, dus ze kregen we ook een kamertje. Tot dat moment, dan ben je nog tussen de Chilenen. En ben je toch een beetje in Chili. Want dat, ja, die hoeven niet, je taal is hetzelfde. Je aten samen in een etenzaal. Je had met eentje meer of minder contacten, vriendschap. Dus dat voel je nog niet dat je leeft in Nederland. Maar na 6 maanden, dan hebben wij een appartementje gekregen. Ik voel me heel erg blij, want dan heb je meer privacy. Het was een heel klein appartement, die werden gebouwd in de tijd van na de oorlog, als noodappartementenwoning. En dan nu, bestaat niet meer, al jaren niet meer. Maar toen voel je zo gelukkig. En hadden wij een kachel alleen maar in de kamer. En een douche in de keuken. Maar voor ons was het niet belangrijk. We waren samen. En ik leefde per week te wachten. Dat elke vrijdag kwam van mijn ouders zo'n revista Hoy. Heb je een blad, een politieke blad, Hoy. Ik kwam elke vrijdag met een brief binnen van mijn ouders en dan vertellen van mijn moeder. En dat was elke vrijdag en dat was zo blij. Want ik kon een beetje volgen wat er daar gebeurde. Want via de televisie, ik verstand niks. En Jo was ook bezig met het verwerken van heel veel verdriet. Dus hij was heel erg gesloten. En had geen zin om elke keer alles te vertellen. En ik was bezig met de kinderen en ik noemde mij Gouden Kooi. Omdat ik was echt gouden, omdat ik had alles wat ik nodig had. Maar was een kooi. Je was nog niet begonnen met taal leren? Nee. Omdat ik had, de baby was zo klein. En daarna ook niet. Dat denk ik, dat is heel belangrijk. Want dan ben je niet afhankelijk. Ik denk dat ze hadden verplicht mij op de taal leren. Taalkursus zetten. Dat was echt veel verder gekomen, ook in mijn werk. Je was in Chili tot het moment dat je moest vertrekken. Was je actief? Was je aan het werk? Was je ook actief met vrijwilligerswerk? Toen kwamen de militairen in Chili en alles is veranderd. En je komt in Nederland en je zit thuis. Gewoon zorgen voor de familie. Dat is een groot verschil tussen een en andere. Heb je later een beetje gekeken naar het verschil van die 2 momenten? Wat komt bij jou binnen als herinnering? Hoe moet ik zeggen? Ik was heel lekker bezig. Het was winter. De eerste maanden was winter. Binnen te zitten is geen probleem. Daar heb je niet koud, weet je. Maar na 4 jaar, dacht ik, ik kan niet meer. Opgesloten. Mijn gouden kooi werd elke keer kleiner, mijn wereld werd kleiner. Ik voel me helemaal niet gelukkig. Plus de frustratie van
die voel je niet, ondanks je doet alles in huis, voel je niet nuttig. Toen, ik zei, hoe kan ik werk zoeken als ze de taal niet spreken? Dat was bijna onmogelijk. En ik raakte in verwachting van mijn derde kind. Maar toen mijn derde kind 2 werd, dan zei ik, nou ga ik hou niet meer vol. En dat heb ik gesolliciteerd in Van Dam ziekenhuis. Dat was een middengroot ziekenhuis. En dat was in Westerzingen. Nu bestaat niet meer. Hè? Nu is Rijndam revalidatiecentrum, denk ik, is het nu. Hè? Ja. En ik heb gesolliciteerd. En ik heb geluk gehad. Dat was om te begeleiden een groep van schoonmaaksters. En veel van die schoonmaaksters waren Spaanse dames. En de man die heeft een interview gedaan. En vond het belangrijk dat ik kon in het Spaans praten. Om duidelijk te maken aan de mensen hoe ze moet schoonmaken, de technieken en de producten en noem maar op. Omdat die mensen konden ze ook heel weinig Nederlands spreken. En ik ben begonnen in de praktijk, ik heb heel snel Nederlands geleerd. In welke jaar ben je begonnen met werken? Even kijken, ik ben gestopt. En 8 jaar geleden. Dat zijn 2006, hè? 2006. En dat was 25 jaar. 2006. 81, ja. 1981 dacht ik. Als ik heb goed geteld. Berekend. Ja. Maar in 1979 ben je naar Chili geweest. In 79. Ja. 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 Na 6 jaar van hier te zijn in Nederland, ben je teruggegaan naar Chili. Hoe was dat? En ik ging omdat ik wou mijn vader en moeder mijn derde kind laten zien. En ik had gehoord de ervaring van andere vrouwen die hebben zij de man en het kind binnenlaten en die vrouw, de Chileense vrouw, moest terug naar Argentinië. Dus je kan je voorstellen hoe zenuwachtig ik was. We hebben een heel goedkope reis betaald. Die moesten van Brussel naar Uruguay of Paraguay. En daarna naar Chili. Maar het waren echt heel lelijke, kapotte stoelen. Nou, dat was echt de goedkoopste wat we konden krijgen. Wij hadden ook niet zo breed met de kinderen. En ik kwam in Chili. En wat was zelf als tijd stil, was niet veranderd. Nog erg vonden de mensen waren zo angstig. Dan durven ze niet te praten, niet te hard zeggen, wantrouwen aan de buren. Nog erger dan in het begin. En dat had mee te maken met alles wat er was gebeurd. Dan langzaam begon boven water te komen. In het begin, niemand wist wat gebeurde, weet je, toen ik ben weggegaan in 73. Maar 6 jaar later, of 5 jaar later, de mensen wisten dan wat, niet allemaal,
Maar in mijn buurt, waar ik mijn ouders wonen, wel. En waren heel erg bang. En ik ook. Toen ik binnen was, van verschrikkelijk. Overal militair, met rajeerd, met... nee, dat was niet prettig. Terug naar je werk in het ziekenhuis. Dat heb je 25 jaar lang gedaan. Ja. Als we vragen van, zou je dan een soort verslag kunnen geven van hoe was de ervaring daarmee? Hoe heb je dat beleefd? In het begin was voor mij, hoe kan ik leiding geven? Wat is mijn manier, mijn inspiratie om leiding te geven? Gezien de onderdrukking, dus zonder de mensen onderdrukken, wel goede resultaten. Dus voor mij was een hele ontdekkingproces. Tot ik ben begonnen met de cursus van schoonmaakster. Ik zei, ik wil, als ik ga instructie geven, dat wil ik wel. Dat de mensen weten wat ik over praten. En dat heeft er ook veel geholpen met taal. En was heel moeilijk, want ik moet echt met 100% bezighouden. Maar wel heel leuk. Eindelijk voel me nuttig, eindelijk voel me gewaardeerd, op een andere manier. En ik begon mij ontdekken wat voor manier van leiding geven. En ik kwam tot de conclusie dat mijn manier van leiding geven zou zorgen dat de mensen hebben rechten, maar hebben ook plichten. Die waren de twee poten van mijn manier van leiding geven. Ik zorg voor jou dat jouw rechten, ik bewaak jou over jouw rechten, maar jij hebt de plichten en daar word je voor betaald. En ik heb een heel snelle ontwikkeling. Ik heb een cursus gevolgd, oogkader van schoonmaken in ziekenhuis en groot gebouwen. Ik heb gespecialiseerd in de ziekenhuisdesinfectie. Maar de cursus, maar de praktijk maakte dan dat ik heb heel snel gepakt. En dan binnen 3 jaar was of van afdeling, dus met de avondploeg, de ochtendploeg, operatiekamer, transport, interne transport, externe transport, linekamer. En daarna zijn wij verhuisd naar een nieuwe ziekenhuis. Maar die ervaring, ik had een oude ziekenhuis die nog aan het draaien was in een nieuwe ziekenhuis. Dan hebben ze de directie gevraagd, durf jij met het personeel de nieuwe ziekenhuis schoonmaken? Ik zei ja, waarom niet? Er zijn mensen die 100% vertrouwen. En inderdaad, was een soort leger. Maar je was hier in liefde en vertrouwen. Dat ging zo fantastisch. Dus morgen ging ik mijn planning maken in het ziekenhuis, de assistenten draaien. En dan gingen naar Spijkenisse, waar de andere ziekenhuis werd gebouwd. En dat moest schoongemaakt worden. 4 verdieping, 3 verdieping. En dan lieten daar een ploeg van jongens met kaarten, weet je, met de platengronden. Alles gepland en dan kwam ik weer terug. Het was een hele drukke tijd. Maar voor mij ontwikkeling, voor mij, weet je, wat voor mij
heel dankbaar ben dat ik Chileense ben. Dat wij in Chili, dat zeggen ze hier, dat zeggen wij met bepaalde vriendinnen, met een touwtje en een spekertje en een speksel, dan kom je overal con un clavito, un elastiquito y un escupito, soluciona todo. En dat is waar, hè? Met zo weinig elementen, dan kon je heel veel doen, omdat wij hebben in Chile zo'n enorme gebrek, of toen in die tijd, aan technieken, aan materialen, dat wij moeten doen, heel creatief zijn. Hoe vaak, jij bent veel jonger dan ik, maar wij hadden een auto in Chile, die ramen aan alle kanten van 1890. Met vrienden hebben we gekocht. Maar inderdaad, we gingen met een elastiekje, met een touwtje, met een spekertje en met een kauwgom. En dan gingen wij verder. Hadden wij pannen, hadden wij pech. Met die elementen werden gewoon geplakt en dan kunnen wij verder. Die ervaring in Chile, dat wij weinig elementen, weinig techniek, dat was hier in Nederland een rijkdom. Een rijkdom van creativiteit, want je hebt zoveel hier. En zo ben ik, de directie heeft mij gevraagd coördinator te worden in een nieuwe ziekenhuis. En dan krijg je erbij inrichting van kantoren, materiaal van stoelen en meubilair in het hele ziekenhuis, ergonomische plaatsen van computers. Dus elke keer mijn taken was heel erg uitgebreid, maar vooral oplossen van problemen. Die werden de hele dag opgebouwd. Weet je wat, heb je in een magazijn, en ik had een rommelmagazijn, heb je in een magazijn iets dat ik kan gebruiken? Kom maar. En ik bewaarde heel veel dingen. Omdat we zijn in Chile ook niet gewend om alles weg te gooien. Dus voor mij was echt, mijn werk was heel belangrijk. Ik heb heel, gegroeid, verrijken. En zo kan ik in het kort vertellen. In het kort. Ja. En wat betekent je werk, je ontwikkeling als werkende vrouw, wat betekent het voor thuis, je relatie met je man en de kinderen? Ja, nou de eerste reactie van Jo was, oh wat jammer wat je gaat werken. Ondanks hij heel modern en heel geëmancipeerd man was. Omdat, nu kan ik niet andere werk vinden en ik wou iets anders gaan zoeken. Dus mijn reactie was, je hebt dus 8 jaar gehad om een andere werk te zoeken. Dan ben ik nu aan de beurt. En ik ben gewoon begonnen. En daarna, als je in één keer 25 jaar overslaan en kom bij die dag dan ik zei, nou, ik ga volgende jaar met pensioen. Hij zei, nou, waarom wil je niet werken tot de 65? Hij vond, want hij was eerder gepensioneerd. Hij vond het lekker alleen thuis. Okay. Maar we hebben goed thuis kunnen regelen, omdat je job werkt 's avonds. Dus als ik kwam van mijn werk, en ik heb in het begin gewerkt part-time. Na 3 jaar ben ik al als fulltime gaan werken. En de kinderen waren maar groter. En Job hoef alleen maar zeggen, jongens, tijd. En dan deed hij alles. En toen ik thuis was, ik deed het vanaf de sokken, kamer en alles. Maar de kinderen werden ook zelfstandig. Ze zijn ook zelfstandig geworden. Had je in die periode ook contacten met de Chileense gemeenschap? Ja. Vooral de eerste 10, 15 jaar denk ik. Ja. Daar heb
eerste was puur politiek werk. In politiek werk bedoel ik solidariteit met Chili, wat in Chili gebeurde. Ik ben in Groningen geweest om een keer te vertellen wat aan de hand in Spekenisse. Ik had heel veel uitnodigingen gekregen en daar ging ik met een vriendin die kon mij vertalen. Daar hadden wij de politieke vergadering van onze partij nog hier. Maar wat mij ontzettend stoorde was dat de mannen, dan deden die politiek werk en wij de vrouw, de ondersteun was empanadas maken, typische zoetigheid, van Chileense zoetigheid maken om te verkopen en geld verzamelen voor solidariteit. En ik dacht, nou, daar ben ik echt niet blij mee met zulke taken. Maar de belangrijke taken van de partij, die werd besproken en uitgevoerd door de mannen. Was heel erg in het begin. En wij hadden een vergadering met de Chileense vrouwen. Apart begonnen wij een groep te vormen. En begonnen wij andere thema's te praten. We hadden een weekend en we begonnen te praten bijvoorbeeld. Wat gaat met ons gebeuren? Als wij blijven. Want in het begin dacht je nou, dat duurt 2 jaar, 3 jaar. Onze koffer waren altijd klaar om terug te gaan. Maar daarna begon jij te merken dat werd de periode langer. En wat gaat er met ons gebeuren? De mannen hadden een werk. Dat hebben ze hier, het was heel normaal dat de man werkte en de vrouwen blijven thuis. En als we gaan terug, wil je echt terug naar Chili of wil je hier blijven? Ik heb in een van de interviews gezegd, wij zijn van Chili gekomen als een koffer van een man. Veel van de Chileense vrouwen. Omdat de man was bij betrokken in de politiek, moet je volgen. In de manschap. Maar dat was niet de eigen keus. Voor veel vrouwen was het niet de eigen keus. Maar wat willen wij als wij kunnen kiezen om terug te gaan? Willen wij terug? Dus dat waren de thema's van onze weekenden, van onze vergadering. Willen wij solidariteit? Hoe kunnen wij steunen, de solidariteit? We willen ook zeggen wat in Chili gebeurt. En dan hebben wij zo'n georganiseerd een bijeenkomst voor de vrouwen die vermist waren in Chili. En dat was ook een ervaring van, we hebben in poëma, in poëzie, een gedicht gelezen. Die was geschreven door een vrouw die was gevlucht of hebben ze vrijgelaten, dat weet ik niet meer precies. Die heeft een poëzie geschreven over Muriel. En Muriel Dorfman was verdwenen in Colonia Dignidad. Dus de Duitse kolonie in het zuiden van Chili. En toen we hebben die gedicht gelezen en vertaald in het Spaans. En wij klaar waren, ineens een vrouw deed de hand omhoog. En was de moeder van de vermiste meisje. Dus daar hebben wij veel solidariteit, maar op onze manier als vrouw georganiseerd. En dat voelen wij veel meer nuttig dan binnen onze politieke partij. Als je kijkt naar je herinneringen, weet je nog op welk moment heb je zelf gevoeld
ik ben niet meer de koffer van mijn man. Ik denk toen ik ben begonnen met werken. In mijn geval, de koffer was de liefde. Hè? Maar het is een mooie koffer, maar het is een koffer. Want ik wou achter hem aan. Ik wou met hem leven. Ik kon Samen niet zijn. zonder hem samen zijn. Maar het is een koffer. Het is niet meer beslissing geweest. En nog een vraag over koffer. Heb je het gevoel, zou je dat kunnen vinden in je herinneringen naar het moment dat het idee van we gaan binnenkort terug naar Chili, hebben jullie losgelaten? Ik denk dat was toen ik begon werk te zoeken. Omdat daar kwam een vriend van ons, die heel solidair met Chili was. Hij was een Canadense en hij woonde in Costa Rica. En daar hadden we de mogelijkheid om met hem te gaan werken daar, in projecten. En was heel aantrekkelijk om te doen, weer terug naar Latijns-Amerika. Maar het is niet gelukt. Mhm. En achteraf denken zo moet het zijn. Zo moest het zijn. Want dat ik heb ook mijn mentaliteit ook veranderd. Ik heb ook een stuk van mij ontwikkelen en een beetje esoterisch, een beetje niet alleen maar wat er hier gebeurt is gelden, maar het is altijd en waarom. Het is niet altijd toevallig. Dat geloof ik ook. Ik geloof in meditatie, ik geloof in genezen van de geest. Dus die is een stuk van mijn ontwikkeling ook geweest. Als je denkt aan de periode van de jaren 70, Chili, je politieke betrokkenheid, het werk van je man toen daar. Heb je in Nederland ruimte gevonden om politieke idealen vast te houden en misschien op een andere manier toch te realiseren? Ik denk dat ik heb geïntegreerd in mijn werk. Ik heb mijn idealen nooit achtergelaten, dat telt niet meer, nee. Mijn idealen was altijd centraal de mens. Als ik praatte met mensen met die wij schoonmaken in het ziekenhuis, ik heb altijd gezegd, we moeten trots zijn. Wij zorgen dat wij worden gediscrimineerd of niet. Als jullie accepteren dat iemand van de verpleger zegt, vrouwtje, de prullenbak is leeg, jullie lopen gewoon door. Omdat als jij gaat doen, de volgende keer is meer en meer. Laten respecteren is het begin van niet discrimineren. Jij bent mevrouw Pinheiro. Mevrouw, het gaat van alle nationaliteit. Dus jullie werken altijd in een vaste afdeling. Niemand van jullie vrouwtje noemen. En jullie laten liggen, laat maar mij bellen. En is gecreëerd een respect, een enorme respect voor mijn dienst. Die was echt, dat was ook de basis van mijn motivatie, mijn politieke motivatie. Respect voor de mensen, waarderen van de mensen. Dat heb ik altijd belangrijk gevonden. Ik weet het niet als het een antwoord aan jouw vraag, maar zo kan ik vertellen wat de politiek en mijn ervaring in Chile heb ik in mijn werk gebracht. Of in Nederland teruggevonden.
In je werk heb je ook dus te maken gehad met diverse culturen, mensen uit verschillende landen. Dat is sowieso ook de situatie in Rotterdam. Ja. Wat betekent voor jou culturele diversiteit? Ik kom weer terug in het respect voor elkaar en in de verschil. Voor mij is een verrijking. Voor mij is fantastisch ontdekken wat elke persoon met zijn achtergrond kan overbrengen naar de Nederlandse maatschappij en andersom. Omdat het is een wisselwerk. En een verrijking. Ik heb altijd niet als een verschil, maar als een verrijking. Zo kan ik weinig woorden zeggen. Als iets cultureel, die komt. Ik kan me herinneren dat ik had een jongen in het ziekenhuis. Een jongen die werkte in het transport en was Turkse jongen. En kon prachtig poëzie schrijven. En dan kwamen ze altijd bij mij om te lezen. En lezen in Turkije en ik lees in Nederlands. Ik zei, nou, je moet wel iets aan doen. En hij heeft een brief in een boekje geschreven. En daar heb ik ook overgebracht naar mijn baas. Dat hij waardeerde. Weet je, dat is de kans geven. Er waren veel mensen van de schoonmaker die daarna gingen receptie doen. Of een voedingassistenten. Ja, maar dat waren altijd de beste. Maar ik vond het fantastisch dat de mensen kunnen zich ontwikkelen en met zijn eigen cultuur verder gaan. Ja. Hoe lang woon je in Rotterdam? 41 jaar. En als we zeggen, Monica, leven in Nederland en Rotterdam. Wat zou dat betekenen voor jou? Betekent veel en betekent weinig. Omdat ik leef in waar ik ben. Ik geniet echt van Rotterdam. Maar ik geniet ook van Santiago als ik ben daar. En als ik ben in het dorp waar mijn man vandaan kwam. Ik geniet er ook van. Leven is voor mij niet vastgebonden aan een plekje. Maar iets waar je lekker voelt. En ik voel me lekker hier in Rotterdam. En daarom blijf je hier. Waarom voel je je lekker in Rotterdam? Wat zou je kunnen noemen die daarbij een rol spelen? Ik vind dan de verschillende cultuur. Vooral. Als je gaat naar Chili, het zijn allemaal Chilenen, de meest. Maar in mijn buurt zijn Peruaanse. En ik zie daar ook discriminatie tegen de Peruanen. En dat vind ik vreselijk. In Chili? In Chili. Ja. Maar hier, er zijn alle culturen. Die vind ik wel mooi. En ik heb hier in de straat, een beetje dicht bij de natuur hier. Ik kan wandelen en dan ben ik midden in de natuur. En ik heb buren die zijn allemaal Nederlanders in de straat. Maar hartstikke lief. Dat zijn ze bij mij gekomen toen je ook overleden. En koffie drinken en kom maar bij ons koffie drinken. Maakt niet uit hoe laat, heb je problemen, bel maar. Die solidariteit. En ik denk dat als ik ga bellen, dat ze komen hoor. Nee.
En dat vind ik mooi van Rotterdam en van mijn buurt. Ik voel me veilig. Ik voel me goed. Ben je thuis in Rotterdam? Ja. Maar in Chili ook. Ja. Ik weet het niet, als je zelf ook hetzelfde gevoel. Dat als je in Chili bent, dan voel je ook... ja, ik ben vaker geweest de laatste jaren. Ik ben nog niet met pensioen. Nee. Dat is een verschil, ja. Nee. Ehm, je bent dus met pensioen nu. Ja. Je kinderen zijn groot, eigen families begonnen. Heb je, als ik vraag, heb je het gevoel dat je een bijdrage hebt geleverd aan de ontwikkeling van de stad? Wat zou je antwoord kunnen zijn? Ik denk dat het is een groot woord wat jij vraagt is je vraagt mij in globaal, in het groot. Ik denk dat heb ik wel in bijdrage met mijn cultuur, met mijn bagage dat ik bracht uit Chili van kennissen en heb ik een bijdrage in mijn werk, dus in de kleine. Maar ik denk dat was wel een belangrijke bijdrage en dat werd goed gewaardeerd. Bijvoorbeeld, ik organiseer mijn werk, dat is een korte voorbeeld, maar de kerst, een ontbijt, de directie was akkoord, dus wij kopen zelf, maar ik had ook een budget, want ik was heel zuinig met het werk. Een ontbijt. Een ontbijt kwam vaak dezelfde directrice langs. Maar de hoofd van mij, ik was tussen de directie in, en ik vroeg, was in de tijd van de oorlog van Joegoslavië. En we hadden veel Joegoslaven in dienst. Dus ik vroeg, wij geven aan ons de hand. En omdat kerst betekent vrede, wij willen vragen voor de vrede in Joegoslavië. Nou, de hoofd van mij vertellen, wij zien niet wat gebeurt. Ja, zo'n warme teken van solidariteit. Maar dat vond ik heel normaal. En dat was de secretaresse en allemaal hand in hand met de mensen die schoonmaken. En dat waren van alle kleuren. En het is toch mooi. En nu gaan we samen eten. En dus dat is een nieuwe visie in het werk ook. Ik ga verlezen aan het eerste jaar van de verpleegkunde. En we zijn mij gevraagd om te komen. En over die dingen te praten. Want dat vonden zij dan heel belangrijk was. De humanistische visie van de zorg. Dat we zijn intiem. De schoonmaker is zo belangrijk als de chirurg. Als hij slordig werkt, kan de patiënt ook doodgaan. Ja. Dus ik denk, daar heb ik wel in bijdrage, maar ik zou het de capsone hebben om te zeggen naar de stad. Maar die wil ik wel werk. Ja. Ben je ergens trots als je kijkt naar het verloop van je leven? Chili, vluchten, 41 jaar in Nederland. Ja, ik ben trots.
denk dat kan je wel merken. in een hele interview. Ik heb mijn best gedaan. Ik heb een leuke familie kunnen opbouwen. Ondanks niet altijd aanwezig was. Door mijn werk. Maar de tijd dat ik vrij had, was volledig voor de kinderen. Volledig. En ik had weinig tijd om sociale leven te doen. Want ja, je bent een mens. En nu is mijn tijd om overal te gaan met vriendinnen. En vriendinnen die blijven hier logeren. En ja, ik ben trots. Ik ben trots hoe ben ik nu aan het verwerken. Ook die overlijden van Joop. Ja. Die was mijn 50%. Ik weet dat de familie van Joop, je man, een grote familie is. Ja. Ben je in de familie opgenomen? Ja. Zou je het moment kunnen noemen vanaf dat moment was je onderdeel van de familie? Een moment. Het zijn verschillende momenten. Ja. Omdat het gaat graduaal. Omdat aan het begin zat je thuis, je noemde in je verhaal een kooi, Ja. prachtig. Maar je kon pas meer gaan voelen als je ging zelf werken in de stad, zeg maar. Ja. In zo'n moment tel ook de familie mee, zeg maar, in het ontdekken van het land en accepteren dat je hier bent en dat je hier gaat blijven eigenlijk. Met de relatie met de familie, de eerste dag zou ik nooit vergeten. Ik kwam van Schiphol, 3 uur, de eten was voorbij. Ik rammelde van de honger. En mijn schoonmoeder, dat kan je zo zien, was een boerin. Dus een vrouw van een boer die hard werkt, met een familie van 10 kinderen. Zij liepen heen en weer met, ik zou het nooit vergeten, met theedoek op de schouder en afwassen doen. We konden niet praten. Ik kon met niemand praten. Dus de integratie ging ook moeilijk. Maar er was één schoonzus die nam de tijd om bij mij in de keuken, aan de tafel van de keuken, met de pen en potlood proberen wij communiceren. 3 dagen daar ben ik alleen, zonder Joop daar gebleven met 2 kinderen. Maar ik durfde niet tegen Joop te zeggen, ik heb honger. Ik wist de gewoonte niet. Dus om 3 uur kwam een kopje thee en een koekje. Ik dacht, maar gelukkig vanavond eten we warm. Want daar kwam brood en koffie. En dat was het. Maar ik moet zeggen, waren wij zo vreemd. Zo vreemd. Ik voelde niks. Niks van er was niks die wij, moeten zeggen, dat konden wij delen. Want de eerste taal en ze spreken nog dialect. In welk moment? Ik denk dat was toen zij heel erg solidair waren en hebben een reis voor mijn vader en moeder betaald met z'n allen. Ik vond omdat zij konden altijd bij mij komen, maar als ik kwam bij hen, dat was een logeerkamer met geborduurde lakens, alles perfect, alles schoon.
Maar ik zei, ja, jullie komen, maar ik heb matrassen die onder de matrassen zijn. en ja, zo wij de Chilenen zijn, weet je. En wij kunnen heel blij zijn. En ze hebben mijn kinderen, mijn vrienden leren kennen. En zo begon. Maar het is heel langzaam. Het gaat heel langzaam. Het is niet een moment, maar omdat je, als mijn schoonvader mij pakte, hij was een grote man. En hij zei, ja, het schat van een andere, zei hij tegen mij. Ik zei, pa, ja, ik ben de schat van een andere, omdat u getrouwd was toen ik hier kwam en had 10 kinderen. Weet je, toen ik kon iets zeggen. Ja. Communicatie. Hè? Communicatie is zo belangrijk. En ze zijn, van de 10, zijn 2 niet naar Chili geweest. Allemaal zijn naar Chili gegaan. En dat is voor mij ook een teken van de acceptatie. En vond het Chili maar fantastisch. De mooiste ervaring van hun leven. Er zijn een aantal, er zijn 3, 4 keer geweest. En acceptatie zoals ik ben. Ik ben blij dat ik woon ver weg. Niet omdat zij, maar in een dorp waar allemaal weten van alles, daar houden we niet van. Zo hebben wij onze eigen leven op onze eigen manier kunnen uitvoeren, of hoe moet je zeggen? Opbouwen. Ja. Nederland, Chili. Hoe gaat dat nu? Allebei. Allebei met dezelfde liefde. Niet om, ik zou niet kunnen leven zonder Chile en ook zonder Nederland. Ben je kapot te krijgen? Hm? Ben je kapot te krijgen? Ja. Maar je verhaal is het verhaal van doorgaan, van groeien, van sterk blijven, van blijven geloven. Hoe ben je kapot te krijgen? Ik dacht dan, ik zou kapot gaan als de job niet meer was. Ik kon me niet voorstellen mijn leven zonder hem. En ik kan leven. Ja. Nu denk ik, als een van mijn kinderen of mijn kleinkinderen verliezen, dat zou ik niet kunnen overleven. Maar het leven is zo vol met verrassingen. Maar de hoop, dat verlies ik niet. En ik ben in mijn principe dat denken dat mijn principe van geloof in de mensen en geloof in de rechtvaardigheid en geloof in, dat is voor mij, ik zou het tot aan mijn dood houden, denk ik. Want dat is de basis van mijn bestaan. Ik geloof in, en af en toe denk ik, nou, de wereld met zoveel oorlogen, denk ik, Monica, niet in een negatieve denken. Omdat dezelfde crisis nu brengen toch goede dingen. Mensen moeten meer solidair zijn. Moeten ze van de mooie huizen weggaan en opnieuw beginnen. En opnieuw beginnen, kijk, als we hebben met een minimum geleefd, het is niet erg. Maar mensen die hebben ontzettend veel rijkdom en ineens moeten naar beneden vallen, dan leer je toch wat. De leven is een weg van waar jij veel ervaringen hebt
om te groeien. Of om kapot te gaan. Maar je denkt dan in de groeien. Je kiest voor groeien. Ik kies voor groeien. Als je de ogen open houdt en weet wat in de wereld gebeurt. Ben je bang voor de wereld? Nee. Ik ben meer bang voor de... Ik kan niet tegen agressiviteit. Onbeschoffen. Violentie. Geweld. Ja. Weinig respect. Daar kan ik niet tegen. Dat zijn dingen... En daar ben ik een beetje bang voor. Weet je, dat ik een beetje angst krijg. We hebben veel gesproken over je leven. Zijn we iets vergeten te noemen? Ja, we heel veel. Hè? Nou, dat is de enige is de groot vraagteken van de toekomst. Hè? En ja, persoonlijk en hoe ga je confronteren met oude tijd die komt. Ik voel me nog niet zo oud en ik ben heel dicht bij de 70. Dus nog 2 jaar en dan ben ik 70. Dat wil ik niet geloven. Maar daar kreeg ik een beetje angst van, ik wil niet afhankelijk zijn. Een van de dingen wat mij heel rust geeft, is dat Job heeft ook niet geleden onder de afhankelijkheid of een lange ziekte. Maar ja, je hebt niks te kiezen. Maar dat zie ik wel. Ik kan me niet angstig voelen, maar dat bereikt niks. Je wordt alleen maar ziek en depressief. Dat zie ik wel. Maar ik voel in het begin van een nieuwe etappe in mijn leven. Daarom heb ik mijn grijze haar gehouden. Ja. Okay. Maar je bent sterk en het komt goed, toch? Jawel. Ik heb van de trieste moment, het moment dat ik ben van Chili vertrokken, ontzettend veel geleerd. Maar in de positieve zin dacht ik, nou, ik moest misschien hier zijn. Mijn rol, mijn taak, mijn toekomst was hier. Waarom is het niet gelukt om naar de Dominicaanse Republiek of naar waar gingen wij naartoe? Dus is niet taak. Mijn weg was hier. Ik heb geen vragen meer. Ik hoop dat een bijdrage is voor het begrijp van de vluchtelingen en de kans dat zij moeten hebben om zich te ontwikkelen. Omdat wij duwen de mensen buiten de maatschappij, daarna klagen wij dat veel delinquentie is, dan doen ze niks. Maar ja, als ze mensen geen kans geven, dan dwingen de mensen om de slechte weg te zoeken. En ik vind het heel belangrijk dat mensen moeten ontvangen de ervaring van een oorlog, de ervaring van, in het geval van ons, een staatsgreep. Je merkt voor de laten littekens voor het hele leven. Maar je hebt ook een kant wat nog goed is en die moet zich ontwikkelen. Bedankt.
Graag gedaan.